Dus oorzijn zie je eigenlijk dat je hem zonder de tennisvereniging kennen. Ja, wij zouden hier op het Tolhuispark zonder de tennisvereniging verder kennen. Het is nog volslijn onduidelijk hoe het naar het Tolhuispark in Dokkum eraan nu komt te zien. Komende woensdag wil de gemeente officieel los met de oorlis van de nieuwe sportvelden. Maar of de tennisclub daarbij aansluit is nog maar de vraag. TC Dokkum overweegt het op het Hutdraverspark te blijven, omdat ze van de gemeente hield niet meer yield bijlezen matten. Je weet, de bouwkosten zijn behoorlijk gestegen de afgelopen jaren. En we komen ruim 2 ton tekort om het gebouw neer te zetten. En we zijn het oneens over wie die overschrijding moet gaan betalen. Nevens de tennisclub zouden ze in ruil voor de verhuizing een volslijn nij complex krijgen op het Tolhuispark, waarbij de gemeente alles betalen zou. Maar nevens de wethouder leidt het oors. De afspraak is dat zij een gelijkwaardig complex krijgen zouden hier op het Tolhuispark. Nou, zij krijgen nou liekevolle tennisbaan met een jongen ook nog 2 extra padelbaan. Dus zij krijgen al meer en ja, het hele gebouw is spiksplinternieuw, de baan is spiksplinternieuw. Dus zij krijgen eigenlijk meer dan wat ze nou hebben. En daarom vind ik ook dat we de meerkosten die dit met zich meebrengt ook te geren verdelen moeten. En dus zou het samen eens wezen kunnen dat de tennisclub besluit om net te verhuizen. Maar als gevolg dat er een heel nieuw plan komen moet voor het Hutdraverspark en voor de Belutse sportclubs. Met dit besluit loop je het risico dat we het af moeten blazen. Daar gaan we het als bestuur volgende week woensdag over hebben en zullen we een besluit nemen. Ja, als de tennisclub besluit om zitten te blijven, dan houdt dat in dat we wederom naar de tekentafel. En dat houdt in dat we op het Hutdraverspark op Nijs Gym mogelijk kan de keertsclub toch geen eigen veld krijgen. Omdat we die ruimte dan echt nodig hebben voor de invulling van het stadspark en het stadscamping. Dus nou, dat had we ook gevolgen voor de mensen die het nou zitten blijven op het Hutdraverspark. De wethouder hoopt het op korte termijn nog met de tennisclub in peteer te gaan. Maar uiteindelijk in de discussie maar op één wijze oplost worden. Dus nou eigenlijk de vraag waar je dat betalen? Nou, dat zal uitzag worden, Maarten.